Gaat het Oud-Limburg Schuttersfeest, de OLS, volgend jaar nog wel door? Dat is de grote vraag nu de organiserende schutterij Sint-Antonius uit Nederweert zich heeft teruggetrokken. Het is voor het eerst in de lange geschiedenis van het OLS dat dit gebeurt. Verslaggever Tom Doesborg pleit voor een professionelere organisatie. Je laat eigenlijk onervaren mensen een heel groot festival organiseren met enorme verantwoordelijkheden. En daar zou je wat meer structuur in kunnen brengen. Natuurlijk worden er ervaren krachten bijgeroepen. Je krijgt het draaiboek van het jaar daarvoor. Maar daar moet je het dan toch weer mee doen. Want ook die ervaren krachten die je erbij roept, die hebben nog nooit zo'n OLS georganiseerd. Dus daar zit misschien wel een oplossing voor de toekomst. Meer structuur en in de organisatie meer mensen die al jaren meedraaien en vaker zo'n Oud-Limburg Schuttersfeest hebben georganiseerd. Bij mij aan tafel Pieter Meekels, voorzitter van het OLS, afgelopen juli in Born. Welkom meneer Meekels. U weet precies wat het inhoudt, zo'n OLS organiseren. Bent u het eens met Tom? Ja, ik ben het in zoverre eens dat het goed zou zijn om een basisorganisatie te hebben van een aantal mensen die meehelpen, zeg maar, om dat te organiseren. Want je hebt het toch nodig om in dezelfde dorpsgemeenschap of gemeenschap draagvlak te organiseren. Want zonder de steun van al die vrijwilligers kan een OLS ook niet georganiseerd worden. Dus, maar er zou ervaring georganiseerd moeten worden, dat zegt u eigenlijk. Ja, ik had in 2014 in Grevenbeek ook georganiseerd en nu in Born ook mee georganiseerd. En dan heb je al wat meer kijk erop. Maar goede mensen zijn er toch te vinden hoor. Ook in de basis. Alleen ik denk dat het voor vele gemeenschappen een hele pre zou kunnen zijn als er meer professionaliteit werd ingebracht. Ja, het was een succes in Born. Wellicht ook door uw ervaringen uit het verleden. Hoe moeilijk is het om zo'n OLS te organiseren? Het is geen licht evenement. Het is een heel divers evenement. Er zijn ook verschillende onderdelen. Het is niet alleen zeg maar, het optreden verzorgen. Het is het organiseren van allerlei zaken die door de OLS-federatie worden overgenomen met betrekking tot de schutterijen zelf. Het hele gebeuren wat ermee hangt. Het organiseren van optochten, tribunes, ja, het eten, het drinken, noem het maar allemaal op. Zorgen dat de voorzieningen goed zijn geregeld, vergunningen, de koppeling maken met weersomstandigheden. Kortom, een enorme monsterklus eigenlijk. Het is breed. Bent u al gebeld vandaag met de vraag of u het nog een jaartje wil doen? Nee. Dus, ik denk ook niet dat dat zo ver zal gaan. Ik denk de federatie heeft een crisisteam ingericht. Een team noemen ze het eigenlijk. En die gaan de verschillende opties bekijken met betrekking tot OLS volgend jaar. Ja, het rommelde al een tijdje in Nederweert. U heeft de overdracht gedaan met de schutterij daar. En ook toen liep het al niet helemaal lekker, hè? Nou ja, het is gebruikelijk dat de organiserende vereniging overdraagt aan degene die gewonnen heeft. De Nederweert is op bezoek gekomen in Born. Er vielen een paar dingen op in elk geval. Eén, er was nog niet gestart met de organisatie, want de week daarna zou pas het besluit genomen worden over de kogelvangers. Ja, die waren nodig omdat het schootveld te klein was. En dat is niet gebruikelijk in de OLS-wereld. Er wordt een open veld geschoten. Het tweede was dat de ploeg niet compleet was. Ze hadden nog niet alle mensen en functies bezet die belangrijk zijn als basis. De werkgroepvoorzitters waren er bijvoorbeeld niet allemaal. En als derde, ja, de draaiboeken waren ook nog niet verspreid. Dus ja, niemand had zich ook kunnen inlezen. Vond ik ook wel vervelend natuurlijk. Maar, een wankel begin, zegt het was een wankel begin, ja. Toch zei ook de burgemeester van Nederweert de afgelopen jaren volmondig ja op de vraag of ze het OLS wilden organiseren. En lagen nu ook al een aantal basisscenario's best een eind klaar om in te koppen. Maar natuurlijk is het een heel geregel om zo'n groot evenement van de grond te trekken. Misschien onderschatten organisaties ook wel wat er allemaal bij komt kijken dan. Nou ja, ik denk buitenstaanders het sowieso onderschatten. De reacties die nu van mensen komen van ja, dat doe je toch even. En waarom lukt het nou niet? Die zijn echt veel te makkelijk. Ja, dan is het eigenlijk gewoon de cynische conclusie. Helaas lukt het niet. En het is nog maar de vraag of het dan überhaupt nog wel gaat lukken. Ja, het is immaterieel cultureel erfgoed van Nederlands Limburg en Belgisch Limburg. Daar gaat gegarandeerd weer iets lukken. Daar heb ik ook alle vertrouwen in de federatie. En nog eens gezegd, ook vanuit de gemeente Nederweert, alle steun die daarbij nodig is. Ja, het bestuur viel uiteen, de sponsor trok zich terug. Kortom, een opeenstapeling van problemen in Nederweert die tot dit besluit hebben geleid. Hoe beschadigend is dit voor de schutterscultuur? Ja, natuurlijk een smet. Ik denk dat het mogelijk is om dat om te draaien in positieve zin als de schutterswereld zich nou bij elkaar pakt.
en naar buiten toe erin slaagt om een alternatief te organiseren. Al dan niet een aangepaste OLS gekoppeld aan bijvoorbeeld andere evenementen wat op dat moment plaatsvindt. Maar ik denk dat er wel mogelijkheden zijn om dat imago weer op te poetsen. Ja, OLS-president Anoushka Koopmans heeft ondanks alles ook goede hoop dat het OLS volgend jaar gewoon doorgaat. Wij zijn daar zeer aangeslagen door. En we hebben natuurlijk overleg gehad, er is hulp aangeboden, er is meegedacht over oplossingen. We hebben wel per direct een team samengesteld, die zijn bezig al om de scenario's in kaart te brengen. Wij zetten de schouders eronder. En ik ben ervan overtuigd dat er mogelijkheden zijn voor OLS 2024. Wij gaan er in ieder geval voor. Ja, hoopvolle woorden. Is het realistisch? In aangepaste vorm, zeker, denk ik. Het OLS zoals u het in Born heeft georganiseerd? Ja, dat zal niet makkelijk worden. Je moet dan een groot aantal mensen 3 weken opsluiten die dat allemaal gaan regelen. Dat er nog gekeken wordt of er voldoende materialen en benodigdheden te huren zijn. Hè? Want die hadden eigenlijk al geregeld moeten worden. En die vrijwilligers achter je krijgen, daar heb je in de gemeenschap voor nodig. Dat zijn wel wat voorwaarden die je dan moet invullen. En ja, dat zal heel moeilijk worden. Goed, we gaan het zien. Dank u wel, meneer Meekels.